geweest? Oma? En die was oma ook hier geweest? Die nou weer gevallen. Die was opa ook hier en oma? Ja? Ik heb ze gezien. We moeten nu gewoon gevallen doen. Dan heb je Poing. Dan heb je de hond wel uitgelaten. Vergeet me toe of niet? Er zit allemaal niks in. Ah, nee. Omdat er een slikje. Laat het maar. Ja. Hey, laat het liggen. Is niks in daar? Nee, is niks in. Zo niet. Die. Die staat. Gaan we naar Santa Claus. Er is hier een hoesje voor. Hoesje. Een hoesje. Hoesje. Een hoesje. Hezerbos. Hezerbos is. Poing. Daar ligt hij weer. Die vallen. Alweer gevallen. Dan moet je met een paar man niet zeggen, want die zit.